Woensdag sloot Leeuwarden een groene economische overeenkomst met Liang. Deze Chinese stad met 760.000 inwoners wilde een economische band met de Friese hoofdstad. Burgemeester Vert Kroon en de heer Yuan Gasu, burgemeester van Liang, tekenden de overeenkomst voor een duurzame en economische samenwerking. Beide steden gaan intensief samenwerken. Volgend jaar doet de Chinese stad al mee aan de zonnebootrace. De boot wordt door de NHL gebouwd. Woensdag werd door de Chinezen van Liang een order van 3 miljoen geplaatst voor de levering van een biogasinstallatie. Oosterhof Holman en adviesbureau E-Kwadraat uit Leeuwarden gaan deze installatie leveren.